Hallo allemaal, het is 4 uur. Ik ga met jullie chatten, ik ga vragen beantwoorden. Dat komt omdat mijn boek net uit is. Oh, ik hou hem verkeerd om. Kapot. En daar ga ik een beetje over vertellen. En jullie hebben daar misschien iets over te vragen. Ga je gang. Nou, er is een vraag van Sanne. En ze vraagt, hoe begint u een boek? Sanne vraagt hoe ik een boek begin. Dat is heel moeilijk. Ik bedenk altijd eerst, waar wil ik over schrijven? En bij Kapot was het zo dat ik wilde schrijven over een vechtscheiding. Over ouders die heel erg ruzie krijgen. En dat de kinderen daar een beetje de dupe van zijn. En dan ga ik dat verhaal helemaal bedenken. Ik ga soms ook praten met mensen die daar verstand van hebben. Een psycholoog, die weet hoe kinderen zich dan voelen. En waar kinderen komen die in zo'n situatie zitten. Maar ik ga ook altijd bedenken, er moeten grapjes in. En er moet ook verliefd in. En er moeten ook vriendschap in, want dat zit ook in Kapot, en ontrouw aan vriendschap. Want het moet natuurlijk voor iedereen een leuk boek zijn. Een vraag van Sanne. Hoe bedenk je een titel voor een boek? Titel voor een boek? Meestal is het bij mij zo dat ik eerst het hele verhaal afmaak. En dan denk ik aan het eind al een beetje, wat zou het nou moeten worden? Dan probeer ik de belangrijke dingen eruit te halen, maar soms bedenk ik een titel waar ik achteraf weer van denk, nee, toch niet goed. En dan zeg ik tegen Alice, mijn vriendin, of tegen mijn kinderen, mijn dochters, weten jullie een goede titel? En dan gaan we met z'n allen een beetje zitten nadenken. En soms komt daar wat uit en soms ook niet. En ineens komt het dan in mijn hoofd, denk ik, over dit boek, Kapot. Dat is waar het over gaat. Alles van Julia en Thijs gaat kapot. Hun hele leventje. Oké, Amanda, die vraagt u, hoe is het om een boek te schrijven? Amanda wil weten hoe het is om een boek te schrijven. Ja, Amanda, dat hangt er natuurlijk van af of je van schrijven houdt. Ik vind het het allermooiste wat er is om een boek te schrijven. Het vraagt wel om discipline. Je kan niet denken, ja, ik ga een boek schrijven en nu doe ik weer eens niks en dan doe ik weer eens wel wat. Want je moet echt helemaal in dat verhaal gaan zitten en niets liever willen dan dat verhaal verder afmaken. Maar het is heerlijk. Als het dan mooi geworden is, dan ben ik zo gelukkig. En het kan ook gebeuren dat ik na een tijdje denk, dit is helemaal niet goed. En dan moet ik opnieuw beginnen. En dat is minder, maar toch doorgaan natuurlijk. Martin vraagt, hoe is het om uw boek tot leven te zien komen in een film? Ja, dat is weer iets heel anders. Hè? Dat heb ik natuurlijk nu 7 keer meegemaakt. En toen ik het de eerste keer meemaakte bij Afblijven, vond ik dat heel spannend. Ik dacht, hoe zouden die kinderen er nu uitzien? Want als schrijver heb je al een bepaald beeld in je hoofd van je hoofdfiguren. En toen ik het zag, toen ik Dave Schram sprak, die het boek ging, of die de film ging regisseren, en Maria Peters, die het scenario ging maken, het verhaal voor de film. Toen dacht ik al, die zijn een beetje zoals ik ben. En wat gebeurde er? Toen ze uiteindelijk met de hoofdrolspelers aankwamen, dacht ik, zie je nou, dit zijn toch de jongen en het meisje die ik zo'n beetje vaag voor me heb gezien. Ja. Kim vraagt, als u zelf een hoofdrol in een van uw boeken mocht spelen, welke zou u dan kiezen en waarom? Wat een grappige vraag. Maar Kim, ik zou nooit een hoofdrol in mijn boeken in een film willen spelen, want dan ben ik echt schrijver. En schrijvers zijn graag heel erg alleen. Het is ook werk voor één persoon, ik zit in een ruimte en er is niemand en er wordt niet gepraat. Ik zit alleen maar lekker te denken. En met een film, ja, dan ben je natuurlijk zo in de aandacht op een andere manier dan voor mij goed is. Maar als ik helemaal zou moeten beslissen dat je zegt, ja, toch moet je het weten, dan zou ik misschien alle rollen wel willen spelen. Want het zijn allemaal personen die ik zelf heb verzonnen. Dus dan zou ik misschien wel alle rollen willen spelen. Dit is een vraag dat willen veel meer lezers weten. Onder andere Britt en Maisa. Die zeggen, waar haalt u de inspiratie voor uw boeken vandaan? Ja, Britt en Maisa, jullie vragen waar ik mijn inspiratie vandaan haal. En dat is een hele goede vraag. Want eigenlijk komt die van wat ik om me heen zie. Wat ik zie gebeuren. Wat ik hoor. Dan denk ik ineens, hé, want met Kapot zag ik ook om me heen gebeuren dat ouders uit elkaar gingen en zo verschrikkelijk lelijk tegen elkaar werden. En elkaar niets meer gunden en de kinderen zo'n beetje tegen elkaar opzetten. Want de een vond papa het liefst en de ander mama, die begreep mama beter. Dan kregen ze samen ook nog ruzie. En ja, daar haal ik mijn inspiratie vandaan. Dan ga ik een verhaal maken.
Het had net zo goed iets anders kunnen zijn. Ik heb nu al een idee voor het volgende boek. Heb ik ook zien gebeuren. Maar dat ga ik nog niet vertellen. Een vraag van veel lezers. Kimberly, Merlin, Maisa, Lisanne. Die vragen, komt er ook weer een film van Kapot? Jazeker, ik denk absoluut. Dave Schram, die de films maakt, die heeft al meteen gezegd, Carrie, een mooi thema. En hij vindt het verhaal ook heel mooi. Nu krijgen we Kappen in het voorjaar, dat staat al vast. Maar de film daarna, ik denk dat die bijna voor 99% zeker Kapot wordt. Dus als je een rolletje in die film wil, ga het lekker lezen. Ga kijken wie zou ik willen spelen en wie weet lukt het je. En hoe gaat het dan met de audities? Je wil weten hoe het met de audities gaat. Nou, tegen de tijd dat de film er aankomt, wordt het heel duidelijk gemaakt op mijn Facebook, op de website, maar ook bij Shooting Star op de site. En dan kan je je opgeven. Op een gegeven moment is het mogelijk om je in te schrijven. En als je dan mag komen, want er zijn 12.000 jongeren waren er de laatste keer die zich hadden ingeschreven, die kunnen natuurlijk niet allemaal komen. Dave gaat selecteren van wat voor brief je hebt geschreven, wat je kan en wat je niet kan. En als je dan mag komen, dan stuurt hij een stukje tekst en dan word je uitgenodigd. En dan komen er heel veel jongeren auditie doen. En dan speel je samen met nog iemand de rol. Dave neemt dat op de film en die gaat thuis kijken. Hij ziet al natuurlijk een beetje meteen of het wat is, maar die gaat thuis beslissen wie er dan weer terug mogen komen. En zo gaat hij maar door tot hij er weinig over heeft. Bibi en Zoe, die vragen u weer iets over het boek. Wat vindt u het leukste boek dat u heeft geschreven? Dat is altijd moeilijk, Bibi en Zoe. Het is natuurlijk zo dat ik nu net Kapot af heb en dat ik daar dan eigenlijk heel erg blij mee ben. En het zit diep in mijn hart. Ik vind het ook een mooi verhaal en ik ben zo blij dat zoveel kinderen het al hebben gelezen en op Facebook zetten hoe mooi ze het vinden. Dus ik zou bijna zeggen Kapot. Maar dat is natuurlijk niet eerlijk, want toen Spijt was uitgekomen, vond ik Spijt het mooiste boek. Het is eigenlijk altijd het nieuwste boek. Dat vind ik weer het mooiste. Christine, die heeft een hele leuke vraag. Die vraagt, heb je er ooit over nagedacht dat je al zo ver bent gekomen met boeken schrijven? Ik vind het een heel leuke vraag, Christine. Jij wil weten of ik er ooit over nagedacht heb dat ik zo ver ben gekomen met boeken schrijven. Daar denk ik wel eens aan, maar niet te vaak, want dan word ik altijd ineens een beetje gestrest. Dan denk ik, hoe kan het nou dat het zo goed gaat en dat ik zoveel boeken al heb geschreven? Maar ik word er vaak ook heel erg blij van. Dat ligt er maar aan. Sandy vraagt, welk advies heeft u voor beginnende schrijvers? Dat is ook een goede vraag, Sandy. Ik vind trouwens allemaal hele leuke vragen, als ik het even zeggen mag. Welke tip ik heb voor beginnende schrijvers? Weet je, het beste is om goed te lezen. Niet hele lange, dikke boeken, maar gewoon korte verhalen. Als je voor kinderen zou willen schrijven. Hè? Korte verhalen en kijken, wat doet zo'n schrijver nou precies? En het beste is om elke dag, of als je tijd hebt, één keer in de week, een klein verhaaltje te schrijven. Een gebeurtenisje, wat je hebt meegemaakt. En dat ga je gewoon opschrijven. En dan ga je kijken, hoe vertel ik dat? En hoe vertelt nou een schrijver dat, als die zo'n kort verhaal, gebeurtenisje beschrijft? Dat ga je vergelijken en daar leer je van. Dat heb ik ook gedaan. Vanessa, wat doet u graag als vrije tijdsbesteding? Als vrije tijdsbesteding wandel ik graag met mijn honden langs het strand of in de duinen. Met allerliefste zit ik achter mijn schrijftafel. Ook in mijn vrije tijd. Ik vind het heerlijk om verhalen te bedenken en te werken. Maar ik hou ook van wandelen en van de natuur. Julia, die vraagt, welke personage was heel anders dan in de film, dan in het boek? Eigenlijk is, Julia vraagt welk personage anders is in de film dan in het boek. Eigenlijk is dat nog niet voorgekomen. Ik vind de films lijken heel erg op de boeken die ik geschreven heb. Dus er is eigenlijk niemand waarvan ik denk, die is nou heel anders dan dat ik het me had voorgesteld. Nee. En de Eva, die vraagt ook zoiets, die zegt, wat vindt u van die modellen op de omslag van Kapot? Passen ze goed bij het verhaal? Wat een goede vraag. Julia die vraagt wat ik van de modellen vind op het boek Kapot. Of ze goed bij het verhaal passen? Nou, absoluut wel. Ze passen heel goed bij het verhaal. Ik vind ze wel echt wel goed. Ik vind ze mooi gekozen.
Die jongen ook, een lieve, zachte jongen, die iedereen begrijpt. En ik vind het meisje ook heel lief. Dus ik vind de modellen goed. Ik hoop dat jullie het ook mooi vinden. Nicolette. Nicolette vraagt, wat is uw beste advies voor kinderen die in een scheiding zitten? Nicolette vraagt, wat het beste advies is voor kinderen die in een scheiding zitten. Dat zal ik even bedenken. Mijn telefoon ging, dus ik moest hem even zachtjes zetten. Dat was ik helemaal vergeten. De kinderen die in een scheiding zitten, dat is een moeilijke vraag. Ik denk dat je er goed over moet praten met iemand. Je kent altijd wel eens iemand waarmee je goed kan praten. En dat je kan vertellen hoe moeilijk het voor je is. Want dat kan je ook in kapot lezen. Hoe verdrietig dat je eigenlijk je veilige huisje zo gaat veranderen. Dat of je vader of je moeder weggaat, dat ze elkaar niet meer lief vinden. Ligt er natuurlijk aan, hoe gaat het in zo'n scheiding? Zijn ouders op een prettige manier, gaan ze uit elkaar, dat ze nog goede vrienden zijn? Dan is het makkelijker dan dat alles ja, ruzie is en naar. Ik denk dat het beste is om wel te denken, het heeft niet aan mij te maken. Het komt niet door mij dat dit gebeurd is. Het is wel mijn leven, maar ik moet doorgaan met mijn eigen leven. En dit is iets van papa en mama. En het komt ooit wel weer goed. Hoe dan ook, je leventje wordt toch wel weer prettig. Alleen, het duurt een tijd en het is verdrietig. Ja? Ellie vraagt, gaat u zich soms heel erg inleven in wat u schrijft? En dat dit emoties bij u oproept? Dat is absoluut zo, Ellie vraagt, of wat ik schrijf, dat ik me dan heel erg inleef en dat het emoties oproept. Maar dat is absoluut waar. Als ik schrijf, dan leef ik me zo goed in. En ik denk ook dat dat de reden is waarom veel kinderen mijn boeken mooi vinden. Als zo Julia in mijn boek dan heel verdrietig is, dan leef ik me zo goed in dat ik soms ook moet huilen als ik het voorlees. Want ik lees het vaak voor, thuis, aan mijn vriendin, als ik klaar ben met werken. En dan vraag ik wat zij ervan vindt. En dan ga ik het voorlezen. En dan soms moet ik dan zelf van huilen. En dan denk ik, ik heb het goed gedaan, zit genoeg gevoel in. Lisanne, die vraagt over een ander boek. Komen er nog andere boeken van? Dat heb ik weer. Lisanne wil weten of er nog een boek komt van Dat heb ik weer. Dat is een moeilijke vraag, Lisanne. Misschien wel. Ik denk het eigenlijk wel. Maar ik weet niet precies wanneer. Misschien over een jaar. Maar nu op dit moment nog even niet. Maar ik denk wel dat ik er nog mee doorga. Emma, waarom bent u met schrijven begonnen en hoe oud was u toen? Emma wil weten hoe oud ik was toen ik begon met schrijven. Ik wilde eigenlijk altijd al schrijver worden. Ik maakte vroeger bedacht verhaaltjes en die las ik voor aan mijn knuffels. Maar later dacht ik, ik wil ook heel graag toneelspeelster worden. En toen zei mijn juf, toen, nou dan kan je beter eerst toneelspeelster worden, want schrijven kan je nog altijd als je oud bent. Dus ik ben eerst naar de Academie voor Expressie gegaan, de Woord en Gebaar. Dat is nu de Hogeschool voor de Kunsten. Maar toen ik voor de klas stond en toneelles gaf, miste ik toch het schrijven. En op mijn 38ste ben ik toen gaan schrijven. Ik heb mijn baan opgezegd en ik ben gaan schrijven. En ik heb er nooit spijt van gehad. Elisa, die zegt, u schrijft ook voor 16+. Komt er weer een nieuw boek voor 16+? Elisa wil weten of er nog een keer een nieuw boek voor 16+ komt. Er zal absoluut wel weer eens een boek voor 16+ komen. Ik heb er een aantal geschreven en nu vind ik het weer fijn om even voor 12+ te schrijven. Maar op een dag denk ik, ik heb een mooi verhaal en dat hoort helemaal bij 16+. Ebony, die heeft een vraag. De film Kappen, kun je nog figureren in de film Kappen? Ik denk zeker dat jullie kunnen figureren in de film Kappen. En dat wordt dan bekendgemaakt op de site van Shooting Star of op mijn website misschien of op Facebook. Maar ik denk het meest op Shooting Star, want zij weten precies wat er nodig is. Er is een vraag van Ingrid. Gaat u binnenkort nog een boek schrijven voor volwassenen? Kapot is geen boek voor volwassenen. Ingrid vraagt of ik binnenkort nog een boek ga schrijven voor volwassenen. Maar Kapot is eigenlijk, ja, volwassenen lezen het wel hoor. Maar het is bedoeld voor jongeren. Maar daar ga ik in ieder geval nog meer boeken voor schrijven. En misschien ook ooit nog wel weer eens voor volwassenen. Dat weet ik niet. Tim vraagt, bent u nu al met een nieuw boek bezig? En zo ja, waarover? Dat is een goede vraag, Tim. Bent u nu al met een nieuw boek bezig? Ik ben heel erg druk bezig geweest. Dat hebben jullie misschien wel gezien de laatste weken. Om Kapot
te promoten. Ik ben naar het Jeugdjournaal geweest. Ik ben naar RTL 4 Late Night Show geweest. Veel interviews. Ik ga nog veel meer dingen doen. Maar als dat klaar is, dan hoop ik dat ik over een week of zo lekker kan beginnen aan mijn nieuwe boek. Maar ik vertel nog niet waar het over gaat. Het is wel weer voor dezelfde leeftijd. Alice vraagt, als we een handtekening willen hebben in dit boek, hoe komen we er dan aan? Dan kun je kijken op mijn website en dan kun je een handtekening daarvan afplukken. En die kun je dan later in het boek zetten. Maar ik ga ook signeren. Ik kom 4 oktober is dat geloof ik, of 10 oktober kom ik in Den Haag bij Paagman. Ik kom bij Scheltema in Amsterdam. En ik kom in Haarlem bij een boekwinkel. Als je daar in de buurt woont, dan kun je kijken. En dat komt op mijn website te staan of op Facebook. En dan kun je een handtekening vragen. Jill, die vraagt, hoe was het om Carrie Slee TV te maken? Jill wil weten hoe het was om Carrie Slee TV te maken. Ja, ik vond het ontzettend leuk om Carrie Slee TV te maken. En ook, ik was er wel trots op dat ik een eigen tv-programma kreeg. En het was heel gezellig. En Zanne, die de tv gemaakt heeft, vond ik ook heel aardig. Dat is ook belangrijk. En de kinderen die eraan meegedaan hebben, het was ontzettend leuk. En natuurlijk helemaal dat Lena Timmerman en Verdienne het gepresenteerd hebben. Ja, dat vond ik een eer, want ik vind ze al hartstikke leuk spelen. Lennart heeft trouwens wel eens in mijn films gespeeld. En ik vind ook dat ze het supergoed doen. En ik hoop dat jullie het zelf ook heel leuk vinden. Lisanne vraagt, gaat u ook op scholen signeren of op scholen vertellen? Vroeger, Lisanne wil weten of ik wel eens op scholen ga vertellen. Vroeger deed ik heel veel scholen. Maar tegenwoordig ja, vind ik dat eigenlijk te klein. Want ik wil nog veel meer publiek hebben dan alleen maar van scholen. Dus dat doe ik niet meer. Ik treed alleen nog op voor hele grote groepen. We moeten even kijken of er nog vragen binnenkomen. Want ik geloof dat we er dan zijn. Oh, er komt nog wat aan, Carrie. Er komt nog een vraag. Ik moet hem nog even doorkrijgen. En dan ga ik hem stellen. Ja, dat is een vraag van Denise. Wat vindt u zelf het mooiste boek dat u geschreven heeft? Denise wil weten wat ik zelf het mooiste boek vind wat ik heb geschreven. Ja, op dit moment, Denise, kapot. Omdat, ja, het is mijn laatste boek en ik heb natuurlijk al zoveel geleerd nu. En dan lees ik het er doorheen, denk ik, hé, het gaat steeds beter. Maar eigenlijk vind ik al mijn boeken even leuk. Het is net zoiets als dat je kinderen hebt. Je denkt ook niet, die ene vind ik leuk, maar die andere een beetje stom, hoor. Dus ik ben eigenlijk heel blij met al mijn boeken. Maar als je het me nu vraagt, dan ga ik helemaal voor kapot. Eerste gelezen. Oh, wat vindt u het beste boek wat u ooit heeft gelezen? Ik denk, het beste boek wat ik ooit heb gelezen... Ik denk niet dat je bedoelt mijn boek. Ik denk dat je bedoelt gewoon van alle boeken die iedereen kan lezen, wat ik het mooiste boek vind. Nou, dat vind ik heel moeilijk, want ik ben natuurlijk al een beetje oud. Er zijn een heleboel boeken die ik mooi vind. Maar toen ik kind was, toen ik heel klein was, een jaar of 8, 9, 10, toen vond ik Kruimeltje het allermooiste boek wat ik had gelezen. Vanessa, schrijft u ook als u vakantie heeft, of is het dan ook echt vakantie? Vanessa wil weten of ik ook schrijf als ik vakantie heb, of dat het echt vakantie is. Nou, dat is wel grappig, Vanessa, want ik hou heel erg van schrijven en ook van verzinnen. En daarom hou ik niet zo erg van vakantie. Maar als ik op vakantie ben, dan denk ik toch nog wel stiekem na over mijn verhaal, hoor. En ik ben nooit langer dan een dag of 2, 3 op vakantie, dus ik hoef niet zo lang te stoppen. Laurens vraagt, schrijft u op de computer of met pen en papier? En waarom? Laurens wil weten of ik op de computer schrijf of met pen en papier. Ik schrijf met de pen. Ja, waarom? Omdat ik dat zo heerlijk vind. Vroeger als kind schreef ik al met mijn vingers zo op het tafelkleed of met mijn vork een schrijfbeweging. En ik schreef altijd overal op. Mijn moeder zei altijd, hou eens op met overal op te schrijven. Ik hou gewoon van schrijven echt, met de pen. En ik heb mezelf wijsgemaakt en misschien is het ook waar, dat ik dan ook beter kan fantaseren. Want met die pen en die hand,
op dat papier lukt het mij beter dan achter de computer. Dus ik hou het mooi zo en pas op het allerlaatst, dan tik ik alles. Habiba, die vraagt, wat is uw favoriete schrijver? Habiba wil weten wat mijn favoriete schrijver is. Dan denk je natuurlijk, is het een kinderboekenschrijver of is het een schrijver voor volwassenen? Nou, ik heb het maar over kinderboekenschrijvers. Ik vind Guus Kuijer een hele goede schrijver. Die heeft hele mooie boeken gemaakt en die ik altijd met heel veel plezier las, ook toen ik volwassen was. Roos, heeft u zelf de films van uw eigen boeken? Roos wil weten of ik zelf de films heb van mijn eigen boeken. Ja, Roos, ik heb ze allemaal op DVD staan. Maar niet dat ik ze wel eens kijk, want ik ken ze natuurlijk al heel goed. Want voordat de film in de bioscoop komt, heb ik hem al zo vaak gezien. Want Dave vraagt dan wat ik ervan vind, dan gaan we kijken. Wat er nog verbeterd moet worden, gaan we kijken. En dan komt uiteindelijk een keer de première en dan heb ik de film al een aantal keren gezien. En daarna, ja, dan weet ik het al te goed. Amanda vraagt, heeft u een favoriete doelgroep om voor te schrijven? Amanda wil weten of ik een favoriete doelgroep heb om voor te schrijven. Weet je, Amanda, ik hou heel erg van die afwisseling. Vroeger schreef ik ook voor kleuters en dan vond ik het heerlijk om voor kleuters te schrijven. En als ik dan klaar was, dacht ik, ja, nu weer lekker voor 7+. En dan weer voor 10 en dan weer voor 12. En zo ging ik maar door. En zo is het eigenlijk nog steeds. Hoewel ik wel vind dat 12+, en dat heb ik weer bij kapot gemerkt, dat me dat helemaal lekker afgaat. Dat ik me daar als een vis in het water voel op die leeftijd. Mark vraagt, vinden uw kinderen uw boeken ook mooi? Mark wil weten of mijn kinderen de boeken ook mooi vinden. Jazeker, mijn kinderen zijn nu al helemaal volwassen en die hebben zelf al kinderen. De kleinkinderen die kunnen dat nog niet zeggen, want die zijn nog te klein. Maar mijn kinderen hebben mijn boeken altijd heel mooi gevonden. En ze waren altijd de eerste die ik ze voorlas. En mijn jongste dochter hield helemaal niet zo erg van lezen. En als ik dan voorlas en ze liep een beetje weg, dan dacht ik, oh, dit verhaal is dus niet goed genoeg. Maar als ook zij luisterde, dan dacht ik, yes, ik heb er weer een. Cynthia, die vraagt, hoe bent u op het idee gekomen van de titel Kapot? Cynthia wil weten hoe ik aan de titel Kapot kom. Ja, dat is natuurlijk een kwestie van dat ik steeds ging denken, waar gaat dit boek nou precies over? En ineens wist ik het. Alles van Julia en Thijs, hun hele leventje, de band, hun vriendschap, dat is het allerbelangrijkste. De liefde tussen broer en zus, gewoon die een leuke relatie hadden. Het gaat allemaal kapot. En ineens dacht ik, wat gaat er veel kapot? Toen dacht ik, ja, het boek moet Kapot heten, want daar gaat het over. Vanessa, die vraagt u, hoe wilt u later herinnerd worden als schrijver? Vanessa heeft ook een grappige vraag. Hoe wilt u later herinnerd worden als schrijver? Ik denk dat ik later herinnerd wil worden als schrijver die boeken schreef waar kinderen heel dol op waren. Waar ze ook wel eens wat aan hebben. Waar ze het gevoel van hadden dat ze niet meer helemaal alleen op de wereld waren, maar dat er een schrijver was die ze begreep. Dat zou ik graag willen. Ik denk dat we alle vragen gehad hebben, Karin. Ik denk dat we alle vragen hebben gehad. En ik vond het ontzettend leuk om hier met jullie te chatten en jullie van alles te vertellen. Ik vond de vragen ook erg goed. En ik hoop dat jullie allemaal gaan genieten van Kapot. Dankjewel.